Goedemorgen. Hey. Komt er. Hallo Henk. Nee, maar wat een verrassing. Jongen, jongen, jongen. Komt er in. Wel iets anders dan een hutje in het bos, hè? Ja, dat is wel aardig veranderd. Ja, ja. Is dit eenvoudig genoeg voor je? Ja, dat speelt op een gegeven moment helemaal niet meer. Hè? Ja, je hebt dan gemerkt van, jee, wat ik wil. Ja, een soort verboden eenvoud in een welvaartsstaat. Ja, laat ik me maar op andere dingen concentreren. En ja, dan toch maar gewoon in een flat gaan wonen. Ja, ik woonde hier een jaar of drie. En toen kwam er een man van de woningbouwvereniging, omdat ik met een aantal dingen niet mee wilde werken. En die kwam mij toch netjes vertellen van, ja meneer, u bent toch echt verplicht om douche en toilet te laten renoveren. En ik had gezegd van, ja, dat hoeft voor mij niet, juist om milieuredenen. Kies ik daar niet voor, lijkt me dat allemaal overdreven. Ik ben tevreden met zoals het nu is en laat het zo. En toen zei hij van, nou, als u zo redeneert, dan moet u in een hut gaan wonen. Ja. Dus je hebt je een beetje aangepast? Ja, dat zou je wel kunnen zeggen. Ja. En alle oude idealen? Ja, probeer je op een andere manier dan toch tot uitdrukking te brengen of uiting aan te geven. Hoe? Schrijven. dat heb ik heel veel gedaan. Ik ben de grootste schrijver van Nederland, onder de hutbewoners dan. Henk Kuipers streed als schrijver voor het behoud van de eeuwenoude lindeboom in Tilburg. Hier stond hij, de eeuwenoude lindeboom, al genoemd in 1598. Ja, vol met betekenis en historie, waar zich het Tilburgse leven altijd rondom heeft afgespeeld. Het symbool van Tilburg, de oudste vrijheidsboom van Nederland, de oudste oranjeboom van Nederland. Hier heeft hij gestaan. De vrijheidsboom, de oranjeboom, de Spanjaarden, die worden hier verdreven. En wat doen ze? Ja, die boom in een heel bijzonder model snoeien. En ook 100 jaar na de 80-jarige oorlog, jawel, dat komt bij die boom tot uitdrukking. In de Franse tijd gaat de hele top eruit. Egalité, zeg maar, in de Franse tijd. En jawel, ook die lindeboom werd egalité, werd gelijk gemaakt. Door de eeuwen heen is dat steeds duidelijk geweest van, hey, die boom, dat was echt iets heel bijzonders. Kijk, het was de levensboom, niet voor niks, omdat die lindes die zijn in staat om maar door te blijven groeien en zich van binnenuit weer te verjongen. En dat was ook met deze boom. Dus die werd omgezaagd op 27 april 1994. En wat gebeurde er? Die oude stam werd omhoog getakeld. En daaronder bleek nog nieuw leven te zitten. En dat kwam heel spectaculair, kwam dat nog tevoorschijn. In mijn beheer leeft hij nog steeds. Waar leeft hij dan? Bij mijn vriendin staat hij in een grote pot in de tuin. Ja. Er heeft zich wat afgespeeld hier hoor. Mensen hebben destijds nog wel enorm geprotesteerd en van alles en nog wat geprobeerd om zaken in de aandacht te krijgen. Het heeft allemaal niet mogen baten. Het moest een andere uitstraling krijgen, zoals dat dan heet. Fietsenstalling. Het is fietsenstalling geworden. En er moet, het is meer evenemententerrein geworden. Hè. Er is meer ruimte nou voor grote happenings, kermis, carnaval. Dat heeft ook wel een rol gespeeld, dat die boom moest wijken. Maar het was een hele gekke toestand hoor, want die boom werd omgezaagd notabene, de oudste oranjeboom van het land, op de verjaardag van de kroonprins, 27 april. En in de boom hing toen al reclame voor kroonprins der Pilseners en oranjeboom in deze sfeer. Ja, echt gewoon van nee, we moeten zaken in de consumptiesfeer promoten en dat moet allemaal weg. Die linde is heel spectaculair. Gewoon in zijn oude stam verder gegaan met groeien. Ja, zet dat weer terug of doe iets waardoor je die betekenis weer aan deze plek geeft. Hij heeft meermalen hier gestaan. Hè, dat we bij speciale gelegenheden hem hier nog eens even neer wilden zetten. Wilden proberen om het toch in de aandacht te krijgen. Maar goed, dat heeft verder nooit echt aandacht gekregen. Maar het leven van die linde gaat gewoon verder. En wie weet, het leven van ons ook. Of wat ons bezielt,
Dat is ja, misschien niet voor niks hoor, dat ik me zo verwant voel met die lindenboom. Ik voel het als het ware in mezelf ook wel zo, van daar is iets. Ja, hè, houten hutten kun je slopen en nou, je kunt maar door blijven gaan met een bepaald geluid proberen te smoren. Ja, ik kan toch niet nalaten om met dat geluid verder te gaan. Jij bent als de linden. In zekere zin... Je bloeit door. Ja, misschien wel. Houten hutten kun je slopen, maar de geest waar het om gaat is als zaad en breekt het open. Niets dat de groeikracht nog weerstaat. Is als zaad en breekt het open. Niets dat de groeikracht nog weerstaat.